De huizenprijzen in Friesland binnen het oranje kwartaal verder zakken, blijkt uit cijfers van makelaarsorganisatie NVM. Een gemiddeld keerhuis kost het €166.000. Dat is een aanname van 4%. Lieke goed is de NVM in Friesland positief voor de cijfers. Het aantal verkochte woningen in de provincie is met goed 21% omheen. Op het Blommencorso in Valkenswaard wordt dit jaar om Tinkenjoen onthutrenster Foekje Dillema. Het thema van het Blommencorso is dit jaar Vergeten Nederlanders. Op de wijn wordt met 200.000 blommen een atletiekbaan maken met daarbij 4 deelnemers. Foekje Dillema rint voorop. Het corso in Valkenswaard is op snij 8 september. Laan- en tuinbouworganisatie LTO Noord is zo'n begin dit jaar 112 leden kwijtrekken. De meesten omdat ze besparren willen op kosten. 199 nieuwe leden hebben waar aanmelden als lid, maar daar staat zin dat 300 alvenboeren op zijn naam. Mij droeg het aannemend ledental zal LTO Noord reorganiseren en banen crossen. Friesland Campina neemt een belang van 7,5% in het Nieuw-Zeelandse Sinleed. Dit zuivelbedrijf verwerkt voor 154 boeren molken die terugverkocht wordt aan de voedselmiddelenindustrie. Trots de investering van Friesland Campina kan er in Nieuw-Zeeland ook een nieuwe fabriek gebouwd worden. Nu vannacht is de lof beroen, de temperatuur is zakkend 9 graden stolven. Morgen is bewolking, ik heb er kans op wat stoorijn. Middags wordt het droogwaar en liet ik de zin in. De temperatuur in top is dan 19 graden en dat bij een zwakke, ontmatige noordenwind.